dan solliciteren. Dat er niet. Hoezo niet? Als je in de buurt is, komt de rest er niet. En hoeveel... Meneertje Poeliekies. Hallo. Ja. Dat is toch eigenlijk belachelijk. Stel je voor dat ik en ik ga dan een andere tekendienst voor werken. Dan zou dat niet mogen. Ja, dat mag trouwens wel. Nou, Maar dat is eraan. Of hij, dat bestaat bij ons niet. nee. Nou, bij ons wel. Hij heeft dat niet met Peter niet. Lijkt over.